Goedenavond. En ik denk dat ik u vanavond niet ga verrassen. We hebben vandaag moeten besluiten de lockdown met 3 weken te verlengen tot en met dinsdag 9 februari. En bijna iedereen zal begrijpen dat er geen andere keuze was. Omdat de cijfers niet snel genoeg dalen en we inmiddels ook te maken hebben met de dreiging van de Britse coronavariant. En over die variant maken we ons grote zorgen. De beelden uit Londen en nu ook uit Ierland zijn alarmerend. En dat is nog zwak uitgedrukt. Geen verrassend besluit dus, maar natuurlijk wel een enorme tegenvaller. En voor veel mensen ook een ongelooflijk lastige boodschap. Bijvoorbeeld voor al die ondernemers en de mensen die voor hen werken en die zich grote zorgen maken. Voor al die gezinnen die onder enorme druk staan door de combinatie van thuiskantoor en onderwijs aan de keukentafel. Voor jongeren die hun sociale leven nog langer in de pauzestand moeten zetten. En voor veel mensen, jong en oud, die het persoonlijk contact met familie, met vrienden missen en het mentaal zwaar hebben. We zien het allemaal om ons heen gebeuren. En we voelen het misschien ook zelf. Onmacht, frustratie en ook moedeloosheid. Het wordt steeds moeilijker vol te houden en dat is ook begrijpelijk. En toch, we moeten doorzetten. Om heel veel redenen waar Hugo de Jonge zo meer over zal vertellen. En we weten, er is met het vaccin, hoe dan ook, licht aan het eind van de tunnel. Maar dat duurt nog wel een paar maanden. En tot die tijd wordt er veel van ons gevraagd. Van ons allemaal en van sommigen wat meer. Als kabinet hebben we daarom opnieuw gekeken wat we binnen alle mogelijkheden extra kunnen doen om de ergste negatieve gevolgen van de verlenging van de lockdown op te vangen. En daarnaast wat er misschien nog extra mogelijk is aan maatregelen om het virus verder en sneller terug te kunnen dringen. En daarover een paar opmerkingen. Om te beginnen zijn de sociaal-economische gevolgen natuurlijk gigantisch. Het is hartverscheurend al die verhalen te horen van winkeliers, van horecaondernemers, evenementenbedrijven, culturele ondernemers en anderen die hun laatste spaarcenten in rook zien opgaan. Die niet meer weten hoe ze verder moeten. We kunnen niet alle pijn bij alle ondernemers wegnemen. Maar zeker nu we licht zien aan het eind van de tunnel, is het belangrijk dat we zoveel mogelijk bedrijven en banen door deze crisis heen trekken. Het is duidelijk dat er bovenop de lopende economische steunpakketten meer nodig is. Want als je als bedrijf van de ene op de andere dag wordt gesloten, moet je gewoon op steun kunnen rekenen. Dat was en is een kwestie van fatsoen en een kwestie van solidariteit. En het is ook van belang voor ons allemaal. Niet alleen omdat het om ongelooflijk veel banen gaat, maar ook om straks nog levendige dorpen en steden te hebben met aantrekkelijke en afwisselende winkelstraten en horecapleinen. Omdat we straks allemaal weer een festival, allemaal weer een sportevenement of voorstelling willen bezoeken. Dat moeten we nu samen in stand houden. We gaan samen naar de eindstreep. Die ministers die erover gaan, Wouter Koolmees, Wopke Hoekstra en Erik Wiebes, komen met een plan voor een aanvullend economisch steunpakket. Daarover zijn we nu als kabinet in overleg met VNO, met MKB Nederland en ook met de vakbonden. Een andere belangrijke sector die extra aandacht vraagt is het onderwijs. De huidige uitzonderingen voor het geven van onderwijs op school blijven zoals ze zijn. Het gaat dan om kwetsbare leerlingen, examenklassen, praktijkonderwijs en het voortgezet speciaal onderwijs. Wel moeten leerlingen vanaf het voortgezet onderwijs uit voorzorg en waar dat enigszins kan, 1,5 meter afstand gaan houden.
Iedereen is het erover eens dat het langer sluiten van de scholen grote problemen met zich meebrengt. Voor de scholen en de leraren die de onwaarschijnlijk lastige taak hebben dat afstandsonderwijs te organiseren. Voor de ouders die hun kinderen thuis moeten begeleiden terwijl het werk gewoon doorgaat. En voor studenten die alles van achter hun laptopscherm moeten doen. Maar vooral voor de kwetsbare kinderen, voor wie nu nieuwe leerachterstanden dreigen. We willen daarom kijken of de basisscholen en de kinderopvang al eerder open kunnen dan pas bij de afloop van de verlengde lockdown. De moeilijkheid erbij is dat we nog niet weten of de Britse coronavariant besmettelijker is via kinderen en hoeveel besmettelijker dan precies. En als het dan verantwoord kan, en alleen dan, willen we het primair onderwijs op maandag 25 januari weer teruggaan naar klassikaal onderwijs en gaat ook de hele kinderopvang hopelijk, als het kan, weer open. Van een heel andere orde is de mogelijkheid van een avondklok. Dat zou betekenen dat je 's avonds en 's nachts tussen bepaalde uren niet op straat mag zijn. Dat is natuurlijk een heel ingrijpende maatregel waar niemand op zit te wachten. Tegelijkertijd staat in het laatste advies van het OMT de avondklok genoemd als mogelijkheid om groepsvorming, vooral onder jongeren, tegen te gaan. Bovendien denken we dat het een effectief middel is voor de beperking van thuisbezoek. En dat is de bron van veel besmettingen. Dat OMT-advies moeten we met deze cijfers en met alle onzekerheid rond de Britse variant serieus nemen. De huidige lockdown is verschrikkelijk voor ons allemaal. En juist daarom is er veel voor te zeggen dat we zolang de lockdown duurt, het maximale doen. Tegelijkertijd moet zo'n ingrijpende maatregel wel heel goed worden overwogen. En daarom gaan we nu het OMT een spoedadvies vragen om in kaart te brengen wat een avondklok ons concreet kan opleveren. Of wat eventuele alternatieven zijn. Een kleiner, maar niet onbelangrijk onderwerp is het buitenlandse reisadvies. We zien dat nog te veel mensen te gemakkelijk het vliegtuig pakken. Daarom, blijf in Nederland tot en met maart. Ga niet op reis en boek geen reizen, tenzij het voor werk is met een zeer groot economisch belang of vanwege ernstige familieomstandigheden. Want elke buitenlandse reis is een risico voor uzelf en daarmee voor iedereen in uw omgeving. Tot slot. Ik denk dat veel mensen in de kerstvakantie, net als ik, terug hebben gekeken op een heftig jaar. Ieder van ons heeft inmiddels zijn of haar eigen coronaverhaal. Verdrietige verhalen. Ingrijpende verhalen. Maar ook mooie, warme en hoopgevende verhalen. En nee, het is nog niet voorbij. We moeten volhouden. We moeten vooral nog vaker thuiswerken. Nog beter afstand houden. Nog minder bij elkaar op bezoek gaan. Echt thuisblijven met klachten en zeker na een positieve test. Echt vasthouden aan maximaal met 2 mensen buiten en maximaal 2 gasten thuis. En ja, ook nog zeker 3 weken langer in lockdown. Met de start van de vaccinatie is er licht aan het einde van de tunnel. Alleen zijn we daar niet vandaag of morgen. Maar we komen hier samen doorheen. Door ons aan de regels te blijven houden en door elkaar te blijven helpen en te ondersteunen. Dat laatste is ongelooflijk belangrijk en daar wil ik vandaag ook mee afsluiten. Gelukkig zien we overal in Nederland prachtige initiatieven. Professioneel en vrijwillig. Bijvoorbeeld via de landelijke actie 1 tegen eenzaamheid. Of denk aan de vrijwilligers van het Rode Kruis die overal in het land in de bres springen voor dak- en thuislozen. Of denk aan al die honderden lokale initiatieven voor extra huiswerkbegeleiding, sport voor jongeren, vervoer en boodschappendiensten, vrijwilligers die honden uitlaten. De voorbeelden zijn letterlijk eindeloos.
En ik kan alleen maar zeggen, ga daarmee door. Want zo halen we samen de eindstreep op de best mogelijke manier. Dank u wel. We zijn er nog niet. Wat we zien is dat de lockdown werkt, maar minder snel dan gehoopt. Het aantal mensen dat corona krijgt is de afgelopen week lager dan de week ervoor, maar met vandaag bijna 5000 positieve testuitslagen nog steeds veel en veel te hoog. Het aantal mensen dat een ander kan besmetten ligt ruim boven de 100.000. Dat is lager dan het was, maar nog steeds gevaarlijk hoog. Het aantal verpleeghuizen waar dat nare virus rondwaart is zelfs hoger dan in de eerste piek. En in de ziekenhuizen neemt de instroom van nieuwe COVID-patiënten op de IC en op de verpleegafdelingen af. Maar de druk is nog altijd hoog. Veel geplande operaties en behandelingen gaan niet door omdat de bedden vol liggen. En alle cijfers zijn misschien nu wel ietsje lager dan ze vorige week waren, maar geruststellend zijn ze allerminst. En vooral ook vanwege die nieuwe variant van het virus, de Britse mutant. Over dit gemuteerde virus moeten we nog veel te weten komen, maar besmettelijker lijkt hij in ieder geval. Nu is deze variant, deze virusvariant, nog verantwoordelijk voor een paar procent van alle besmettingen in Nederland. Maar de verwachting is dat hij, net als in Engeland, de overhand zal krijgen. De vraag is alleen hoe lang dat zal duren. En wie de dramatische beelden en berichten uit Londen op zich laat inwerken, weet, het kan heel snel heel veel erger worden. En dat moeten we, koste wat het kost, voorkomen. We hebben het aantal nieuwe besmettingen te verlagen en tegelijkertijd de verspreiding van de Britse variant te vertragen. En dat doen we met de maatregelen die we treffen. Met de maatregelen die moeten helpen, maar die tegelijkertijd al heel lang heel veel van ons vragen. Gelukkig weten we dat we inmiddels de eerste stappen op de weg uit de crisis hebben gezet. Vaccinatie is dé troef die we in handen hebben om uit deze ellende te komen. En dat we zijn begonnen met vaccineren geeft hoop. Afgelopen woensdag werd Senna, de eerste verpleeghuismedewerker, gevaccineerd in Veghel, in het hart van Brabant. Daar waar bijna een jaar geleden corona voor het eerst om zich heen greep, begint ook het einde van de crisis. En naast Senna volgden nu bijna 45.000 andere mensen uit de verpleeghuizen en de acute zorg. En inmiddels zijn bijna alle afspraken gemaakt voor de ruim 200.000 vaccinaties die te vergeven zijn. En de bereidheid van zorgpersoneel om zich te laten inenten is ongekend hoog. Aanstaande maandag, 18 januari, start, eerder dan gepland, het vaccineren van de bewoners van verpleeghuizen en instellingen voor gehandicaptenzorg. Een week later, op de 25e, begint het vaccineren van kwetsbare ouderen en gehandicapten die wonen in kleinschalige woonvormen. En half februari bieden we het vaccin aan thuiswonende ouderen aan, van oud naar jongeren. En als alles mee zit, dan moet het lukken om de meest kwetsbare mensen en de mensen die voor hen zorgen, voor het begin van de lente beschermd te hebben. Voor de snelheid waarmee we kunnen vaccineren, zijn we afhankelijk van de leveringen van de vaccins. We kiezen er, in lijn met de adviezen van de Gezondheidsraad, bewust voor om de meest kwetsbare mensen te beschermen. Juist ouderen worden onevenredig hard door het virus getroffen. En als we sterfte en ziekte willen voorkomen, als we de zorg overeind willen houden, dan gaan deze groepen voor. Als zij gevaccineerd zijn, is dat een belangrijke stap richting een beschermde bevolking, richting minder maatregelen en meer vrijheid. Als alles meezit, zullen in de zomer alle 60-plussers en mensen met een kwetsbare gezondheid gevaccineerd zijn en is in de herfst het hele land beschermd. De komende maanden zullen we het moeten hebben van ferme maatregelen, van vaccineren en van intensiever testen. Want zeker met de Britse mutatie op Hollandse bodem moeten we het remmend vermogen van testen, traceren en isoleren maximaal benutten. En daarom testen we mensen met, maar ook steeds meer mensen zonder klachten. Mensen die uit de app of uit het bron-en-contactonderzoek naar voren komen, kunnen zich ook zonder klachten op dag 5 bij de GGD laten testen.
En vanaf 20 januari komen er ook de mensen bij die ons land binnenreizen. En door al deze mensen al vroeg te testen, hebben we het virus eerder in zicht. En bovendien wordt zo de quarantaine voor hen bekort en is die dus gemakkelijker vol te houden. In de gemeente Lansingerland, waar op een basisschool de Britse variant voor een uitbraak zorgde, is de GGD samen met de veiligheidsregio begonnen met het testen van de hele bevolking. En dat risicogericht testen van grote groepen gaan we nu ook doen in Rotterdam-Charloos, in de gemeente Dronten en Bunschoten, omdat het besmettingspercentage hoog blijft. En ook starten we met het testen op middelbare scholen. Eerst met een pilot met 15 tot 20 scholen, maar daarna willen we dat op alle middelbare scholen mogelijk maken. Op die manier willen we het risico op verspreiding tegengaan en zorgen dat het onderwijs kan doorgaan. En willen we verspreiding afremmen, dan heeft testen daarin een belangrijke rol. Maar slechts de helft van de mensen met klachten laat nu een test doen. Dus nogmaals, heb je klachten, laat je dan testen. En doe dat dan ook snel, want hoe eerder je weet of je besmet bent, hoe kleiner de kans dat je een ander besmet. Er zijn inmiddels 376 locaties waar je terecht kunt. We kunnen nu ruim 100.000 testen per dag doen, waarvan op dit moment de helft maar wordt gebruikt. Bij klachten kun je dus snel en in de buurt terecht. Maar met alleen testen bestrijden we dat virus niet. Want we weten dat ook ruim een kwart van de mensen met een positieve testuitslag toch op pad gaat, terwijl ze thuis moeten blijven. Ben je getest? Blijf dan binnen als je wacht op de uitslag. En is de uitslag positief? Blijf dan binnen en je huisgenoten ook. Want ben je besmet en ga je toch naar de supermarkt of even ergens op de koffie, dan is de kans groot dat je het virus aan een ander doorgeeft. En natuurlijk is het lastig om binnen te blijven. Als je niet goed weet wie je kan helpen met boodschappen of met de hond bijvoorbeeld. En zit je nou in zo'n situatie, dan is er hulp. Altijd. Vrijwilligers van tal van organisaties, zoals het Rode Kruis, die staan klaar om te helpen met boodschappen of gewoon voor een belletje. En echt, schroom niet om daar gebruik van te maken. En natuurlijk snappen we dat het nu verleidelijk is om te denken, de eerste prikken zijn gezet, we zijn er bijna. Maar een wij zijn er bijna gevoel, dat kunnen we ons nog lang niet veroorloven. We zijn er nog niet. En ook niet bijna. Dit is nog niet het einde van de crisis. Het is wel het begin van het einde. Maar juist nu de zorg zo onder druk staat nog, nu er een nieuwe variant van het virus rondgaat, juist nu moeten we nog beter op onze tellen passen. Ons uithoudingsvermogen wordt op de proef gesteld. En toch, we komen hier doorheen.